Het is sneeuwtejong, de Louter Harmonie, het Fries Festival. We binnen er maar betiid heen gaan, want het gaat dus dit keer om de aanklaring van het festival. Net zozeer om de muziek en de bands. En ook kennen we er nog bij. Zo, is toch iets anders dan ik dacht. Pieter Heddengaar in stage bij de K-route en mooi hem binnenkeer. Hij wil wel eens wat meer weten van de kunstenaar die de vormjouwing van het festival nou voor de derde keer docht. De Louter Bouke Groen. Bouke is een licht, lood en videokunstenaar en liet hem inspireren tot dingen die het stikken binnen. De lichtinstallatie die er voor dit festival voor de gevel van de Harmonie maken, bestaat ik uit stikkende TL-buizen. Als ik uit het raam kijk, hier bijvoorbeeld in Nijlon, dan kijk ik naar een flat. Dat zie je hier eigenlijk niet, maar er staan hier wat flats achter. Die flats die zijn s'avonds helemaal verlicht met TL's. En soms zit er een kapotte TL in. En dat is eigenlijk dat is een soort van prachtig raster van lichtjes. En er is er één lichtje wat dan zo eigenlijk een beetje irriterend voor de mensen. Springt er dan toch uit? Springt er uit omdat hij kapot is. En op een of andere manier vind ik dat bijzonder. Een kapotte TL is eigenlijk iets wat niet mag. Maar waarom niet eigenlijk? Het is juist daarom interessant. Puls is een installatie waar ongeveer 100 TL-armaturen in gebruikt worden. Nou is dat nog niet eens zo bijzonder, maar die pas ik aan zodat ze eigenlijk niet opstarten. Dus eigenlijk is het een kapotte TL-buis. Ja. Dus ze blijven constant pulseren, dus ze starten steeds niet helemaal op. Dus foem, foem, foem. En als je er dus 100 hebt, en die hangen allemaal voor de raampartij wat aan de wegkant van de Harmonie, die is dus 40 meter lang, 20 meter hoog, heb ik er dus om en om 100 TL's opgehangen. Dus als je buiten staat, zie je dus heel veel TL's dus pulseren. En dat is het werk Puls wat ik dus nu voor het Fries Festival gemaakt heb. Nou, ik ben eigenlijk als eerste bij de kunstenaar en daarnaast doe ik ook nog andere dingen. Locatievormgeving voor evenementen bijvoorbeeld. Of ik kan wat verbouwen aan decors, theaterstukken. Dus dat is wat ik doe. En daarnaast als kunstenaar maak ik installaties. Dus ik werk veel met geluid. Geluid een bijzonder fenomeen. Daar werk ik veel mee. Ik heb een installatie gemaakt over een tikkende cv-buis. Als je een oud huis hebt en je doet ergens de warme kraan aan, dan gaat de cv-buis tikken. Die zijn eigenlijk verkeerd gemonteerd. Maar daardoor krijg je wel een soort van geluid wat prachtig is. En dat tik, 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 tik. Dat is een heel mooi geluid. En dat werkt dan uit een installatie met klankkasten en cv-buis om te kijken of ik dat tikken kan vangen. Als je de wereld zou opdelen in twee, heb je eigenlijk aan de ene kant heb je alles wat werkt. Ja. En aan de andere kant heb je alles wat niet werkt. En als er eenmaal iets wat werkt die grens overgaat, dan wordt het weggegooid of vervangen, maar dan gaat het meteen weg. Ja, precies. En juist die wereld, dat vind ik mooi. Dat is interessant. Ja. Als je vragen hebt, dan kan je ermee werken. Dan is er iets wat je dan is nog terrein te winnen aan wat je kan onderzoeken. Het is eigenlijk een onderzoek. Ja. Dit is toch wel een mooie plek, dan kan je hem zo pakken. Nou, Sjoerd. Ik zeg draai hem om. Ja, ik ben er wel klaar voor, ja. Joep, kijk eens aan. Er zijn er toch een aantal die een beetje flikkeren. Ja, het is wel heavy. Het heeft een bepaald ritme, maar ook weer helemaal niet, want het is een totale willekeur. Het knipt op een paar keer en dan stopt het weer. Maar soms heb je, als je er 3 of 4 naast elkaar legt, soms dan knipperen ze tegelijk of 3 tegelijk. Dan is er een soort moment dat het wel even synchroon loopt. Dus er is ook een spel tussen iets wat, dit is eigenlijk een soort van asynchroon ritme wat je krijgt. En dat in beeld vind ik ook heel erg mooi. Maar ja, dat gaat niet storen op geluid of wat dan ook. Als het goed is niet, want het moet een heel andere groep zijn. Ja. Dus Nou knappert hij dus ook heel erg binnen. Hij is nu aan het, als je nu binnen luistert, dan regent het. Ja, precies. Ja. Ja. Wat was er eigenlijk op het publiek oerbrengen?
Wat wil ik op het publiek? Ja, het is... Ik denk dat het, wat ik, wel een soort van verwondering eigenlijk. Dat is wel waar ik naar op zoek ben, omdat ik het zelf ook heb. Ik hou me natuurlijk wel bezig met wat mensen van mijn werk vinden en hoe dat overkomt. Maar het is wel iets heel eigens eigenlijk. Dus als ik iets echt aan het maken ben, aan het bedenken ben, dan denk ik ook wel heel lang niet na over wat mensen ervan vinden. Op een gegeven moment dan verwoord het tot iets en op een gegeven moment ga ik nadenken van oké, als ik dat nou ergens plaats, wat gaan mensen er dan van vinden? En dan heb ik dat gedachteproces. Maar eigenlijk met Puls ben ik heel benieuwd. Ik denk dat het heel goed samengaat, muziek en beeldende kunst. Omdat beeldende kunst toch veelal, en vooral de beeldende kunst die tijdens Smash My Bits Up, dus tijdens Freeze dus getoond wordt, dat is kunst dat uitdaagt, wat interactief is, waar je mee kan spelen. En als bezoeker ga je dus een band bekijken. En op een gegeven moment kom je in de foyer en dan denk je van nou, ik drink even een biertje en dan loop je een beetje rond. En dan kom je eigenlijk heel veel installaties tegen van kunstenaars die je uitdagen, die je op een of andere manier triggeren. En dat is volgens mij een hele toffe toevoeging op zo'n festival als Freeze. Ja.